Dit is een leuke manier om teken te vangen. Wat ik nu doe is in feite een laken gebruiken waar een teek als het ware aan blijft haken. Dus ik ga een eindje lopen en dan gaan we kijken of we teken als het ware kunnen vinden. Een teken is eigenlijk een heel klein insect, 2 mm groot, dus eigenlijk een speldenknop. En hij komt eigenlijk overal voor. Het is een soort spinachtige die eigenlijk zelfs in je tuin kan voorkomen. Maar hier staan we midden in het Nannewied, midden in het natte gras. Natte graslanden, natte milieus, dat is het favoriet eigenlijk een beetje van dit beestje. Het leven van de tiek bestaat uit verschillende stadia. Het vrouwtje leidt eikens op de groen en er komen larfjes uit. De larfjes hebben 6 pootjes en gaan op lietse besten zitten, zoals knien en eekhoorntjes. Daar zoekt de larf bloed uit. Dan valt hij op de groen, werd het beestje verveld. De tiek groeit en had nu 8 poten. Die nemen we een nymf. Hij gaat weer op lietse besten zitten om hem vol te zogen en valt weer op een nij op de groen om te verveljen. Nu is de tiek volwoeksen en gaat er op gruttere besten zitten, bijgelijks op mensen. Kijk, zoals ik er nu bij zit. Kijk, ik heb hier nu bijvoorbeeld mijn broek zit eigenlijk los van mijn schoenen. Eigenlijk moet ik keurig mijn broek in de schoenen doen. Dat scheelt al, want dan krijgt een teek niet de gelegenheid om onder je broekspijpen door te kruipen. En dat scheelt ook in verband met de mogelijke tekenbeten die je op kunt lopen. Nou, stel je voor dat ik hier op mijn arm een teek heb die zich in mijn lichaam heeft geboord. Dan heb ik hier een tekentang en dan ga ik de teek als het ware een klein beetje opsluiten in dat driehoekje wat je daar ziet. En dan trek ik hem er heel voorzichtig langzaam uit. Heb ik de teek op een gegeven moment in dat kleine driehoekje daar zitten. En dan is het een kwestie van verwijderen en dan is het klaar.